Wat is hehalomanie? Symptomen zijn overdreven eigenwaarde, superioriteitsheelhof en machtsfantasieën. Arrogantie, speciale eisen en vijandigheid bij kriti-H komen voor. VAH-symptoom van diepere problemen, zoals narcistische of bipolaire stoornissen. Individuen met deze eigenschap kunnen ook arrogant zijn, speciale behandeling eisen, anderen uitbuiten en vijandig worden wanneer ze worden bekritiseerd. Grootheidswaanzin is vaak een symptoom van diepere psychologische problemen, zoals narcistische persoonlijkheidsstoornis, bipolaire stoornis en andere aandoeningen, wat betekent dat dit niet slechts slechte karaktertrekken zijn. Dit is niet alleen slechts karaktereigenschappen. Dit kan zelfs letterlijk een psychologisch probleem zijn dat serieuze therapie en zelfs medicatie vereist.